peelde, dat is de bedoeling dat hij praat. Dat ik erin praat. Ja. Hij zei het zelf niks, nee. Ach. Nou, die peel die zei het toch al. Die peel die zei het al. Eigenlijk in die peel praten. Ja, eigenlijk wel. Maar ja, ik vind het leuker om de lees te krijgen. Dat is mooi. Ja. Ja. Ben je samen rijden of steen je maar stand? Oh, oké. Welke stand? Total security. Total security. Dus, Dat ik niet Fries, maar... nee, er zit net een soort Fries bij. Nee. Er zit net een soort Fries bij. Nou ja, je kan even een klein maatje van je bedrijf, hè. Dat komt op YouTube. Op YouTube? Ja. Oh, wat ik aan.